De bewoners van het wensvaardigcomplex Talmahoeve in Veenwouden houden van boeten zitten. Maar met deze te simmerse temperaturen kan dat juist net teruggaan. Hier binnen is het goed te dwan. De zaal is lekker koel. Maar boeten, nee, dat wordt hem net. Nee, het terras is een heerlijk terras, maar dat is veel te warm. Dus dat lukt net. Voor sommige bewoners kan het zelfs gevaarlijk wezen om boeten te zitten. Het is natuurlijk wel zo van dat mensen moeten doorzitten met de zinnen. Nou ja, je wil geen zinnenstek hebben en het is gewoon te warm. Er zijn mensen die kunnen misschien net zweten of ja, dat lukt net. Dat is kan net makkelijk van het plak komen. Hè? Dus wie zei er makkelijk van, nou, wie stappen op en het is hier te warm, maar dat lukt net. De verzorgers maken de dag wat leuker met een mooie ijsko. De activiteiten van de Orroene Wieken gaan namelijk net terug. We zitten in een vakantieweekend, iedereen is voort naar Spanje, Engeland, Frankrijk. En wij doen ook wat thema's. En wij zitten van een week in Frankrijk. Dus wij hebben de Franse vlagjes heen. En vanmiddag zou er een theatergroep wezen, maar ja, die komen net. En morgen een uitstapje naar het bos van IP. Kan ik net terug in. En uw picknick helaas, uw Franse picknick, ja, het wordt net. Het is te warm.